Hoi, van harte welkom. Superleuk dat je kijkt naar deze Brei je kennis uit video. In deze video ga ik wat meer vertellen over het wassen en blokken van je wol. Ik krijg daar regelmatig vragen over, dus ik dacht ik bundel even een aantal vragen samen en maak daar een video van. Ik heb het met name over het wassen en blokken van je handgebreide projecten, dus je truien, je sjaals, je mutsen enzovoorts. Een groot deel is ook toepasbaar op gekochte wollen items, zoals een wollen trui of wollen sjaal die je ergens in een winkel hebt gekocht. Maar dus met name over de handgebreide wolletjes heb ik. En ik heb het dus echt specifiek over het wassen van wol of in elk geval een wolmix. Het is niet toepasbaar op bijvoorbeeld mohair of acryl. Daar gelden weer hele andere dingen voor. Dus het gaat echt over het wassen van wol. De eerste vraag die ik meestal krijg is: wanneer kan wol nou wel of niet in de wasmachine? Nou, het is belangrijk om het verschil daarin te weten tussen superwash en non-superwash wol. Dit staat bijna altijd op het label van je streng of bol wol, superwash of non-superwash. Of het staat er in elk geval bij wanneer je je wol koopt. Een superwash wol die heeft een bepaalde behandeling gehad waardoor er een laagje over je wol heen is gekomen, waardoor het in de wasmachine kan. En vaak zie je dan ook op het label zo'n wasmachine dingetje staan en dan staat er bijvoorbeeld 30 graden bij. En op sommige labels staat ook gewoon dat het machine washable is. Ik zou wol in de wasmachine nooit hoger dan op 30 graden wassen. Dus superwash wol, dat kan in de wasmachine. Een non-superwash wol, dat is dus eigenlijk een wat puurdere wol, want die is onbewerkt. Daar zit geen laagje omheen om hem veilig te maken voor de wasmachine. En een non-superwash wol kan dan dus ook niet in de wasmachine. Een non-superwash wol zal gaan verfilten. Dus als je wel eens wol in de wasmachine hebt gegooid en het kwam er helemaal verfild uit, dan weet je dat je met een non-superwash wol te maken had. Nou, er zijn wel patronen of manieren of redenen om dat dus juist wel te doen. Je hebt wel eens tasjes die je kan breien en verfilten of bijvoorbeeld sloffen, en dan wordt juist een non-superwash garen geadviseerd en dan wordt er gezegd: gooi het als het af is in de wasmachine en dan gaat het verfilten en dan heb je er bijvoorbeeld fijne sloffen van. Maar als dat niet je reden is, als je gewoon een mooie trui of sjaal gebreid hebt en je wil dat dat gewoon mooi blijft, dan moet je een non-superwash wol vooral niet in de wasmachine doen. Nou ben ik er heel erg voor om handgebreide wol, ja, of handgebreide items doe ik eigenlijk altijd op de hand wassen. En ik ga daar dan ook meer over vertellen, over hoe dat heel makkelijk kan. Dus dat heeft gewoon mijn voorkeur. Maar superwash wol kan dus ook in de wasmachine. Kijk uit dat als je het uit de wasmachine haalt, dat je het altijd plat laat drogen. En niet bijvoorbeeld ophangt aan een wasrekje, want dan gaat je wol enorm oprekken. En dat is wellicht niet je bedoeling. Als dat wel je bedoeling is, dan moet je je werk gaan blokken. En daar vertel ik zo wat meer over. Ik kijk af en toe even op mijn briefje of ik iets wel of niet vergeet. Nou, wol, het fijne eigenschap van wol is dat je het sowieso echt niet te vaak hoeft te wassen. Dus een keer als ik deze sjaal een paar keer om heb gehad, dan doe ik hem op een hangertje en dan hang ik hem bijvoorbeeld even buiten op en dan laat ik hem flink doorluchten. Dat is meestal al genoeg. En wol heeft ook de eigenschap dat het vel vaak afstoot. Dus het hoeft in die zin niet heel vaak gewassen te worden en dat is dus ook een voordeel. Wat ik wel doe is als de winter begint, of juist de zomer begint, en ik heb bepaalde mutsen en wanten die ik dat seizoen niet nodig ga hebben, dan was ik ze vaak even in een wolwasmiddel met waar wat lavendel door zit of eucalyptus heb je ook wel. Ik zal zo een wolwasmiddel laten zien dat ik meestal gebruik. En dan was ik het daar even in. Dat houdt de motten weg. En dan bewaar ik het ook echt in een plastic afgesloten bak. En dan het liefst een bak die wat doorschijnt. Dat er wel wat licht bij komt. Want motten die houden van hele donkere plekken met lekker stinkende wol. Daar gaan ze graag tussen zitten. Als je een keer met een nieuw wolletje werkt, dus een wol dat je nog niet goed kent,
Dan is het ook altijd goed om even een proeflapje te maken en die wol te wassen. Wol werkt namelijk ontzettend verschillend. Een merino wol, dat is een hele zachte wol. Komt uit landen waar het warm is, dus dat schaap heeft niet al te veel warmte nodig. En dat is dus een vrij zachte wol. En merino wol rekt heel erg uit na het wassen. Dus het is altijd goed om even als je een nieuw wolletje hebt en je gaat iets moois breien, om daar even een proeflapje mee te maken. Ga je een trui breien, ik heb daar ook video's over gemaakt, maak dan sowieso altijd een proeflapje, maar was dat proeflapje dan ook een keer om te zien wat dat doet. Want als je een trui gaat breien, dan wil je die trui ook een keer wassen. En dan wil je niet voor de verrassing komen te staan dat als je je trui af hebt en gedragen hebt en hem dan een keer wast, dat hij ineens twee keer zo groot is. Dus dat is ook een goed moment om je wol te wassen. Nou, dat proeflapje moet je ook blokken zodra dat in je patroon staat. En wat is dan blokken? Daar ga ik het zo even over hebben. Nou, als je je wol gewoon wil wassen en je wil dat op de hand doen, gebruik ik meestal Eucalan. Op deze staat, oh ja, hier staat de Eucalan ook op. Wordt ook wel Rapture genoemd. Jasmijn is een van mijn lievelingsgeuren. Maar je hebt hem dus ook in lavendel en eucalyptus. Dat is dan weer goed tegen de motten. Ik doe mijn wolletjes dus en ook een superwash handgeverfd garen. Dat mag officieel in de wasmachine. Ik doe het toch altijd graag op de hand, omdat het gewoon de kleuren ook wat mooier houdt. Overigens kun je dit wasmiddel ook in de wasmachine gebruiken. Dus dat is een hele goede om je kleding te beschermen. In de Eucalan zit namelijk altijd een beetje lanoline. Nou, lanoline is wat een schaap ook op de huid heeft, wat de wol soepel houdt. Dus dit wolwasmiddel maakt ook dat als je bijvoorbeeld met een heel ruwe wol werkt, dat het allemaal net eventjes iets zachter wordt. Het voordeel van dit wolwasmiddel is dat je er een klein drupje bij hoeft te doen. Ik laat het dan een kwartiertje staan en je hoeft het niet uit te spoelen. En dat maakt het natuurlijk wel ideaal, want als je je wol in dat badje hebt laten staan, wat ik zeg, ik doe het meestal een kwartiertje, dan wil je daarna niet te veel hoeven doen. Dus je wil niet te veel wringen en doen. Zeker als je een non-superwasgare hebt gebruikt, als je daar te veel aan gaat wringen en doen, dan gaat het alsnog vervilten. En dat wil je niet. Kijk dus ook uit dat als je op de hand was, dat je dat ook niet boven die 30 graden sowieso doet. Kwartiertje laat ik het hierin staan. Dan haal ik het eruit. Dan wring ik het een klein beetje uit. Maar wat ik zeg, probeer dus niet te veel te wringen. Want dan kan je wol gaan filten. En dan leg ik mijn project op een handdoek. En dan rol ik de handdoek meestal op. En daarmee druk ik de rest van het water eruit. Heb je nou een heel dun garen gebruikt, of heb je een non-superwasgare gebruikt, dan wil ik het ook wel eens zo doen. Dan wil ik er echt heel erg voorzichtig mee zijn. Dan leg ik een handdoek plat, dan leg ik mijn werk daarop. Daar leg ik nog een handdoek op en dan ga ik er voorzichtig overheen lopen om het ergste water er nog uit te wringen. Nou, vervolgens leg ik mijn werk dan plat te drogen op blokmatten, gebruik ik meestal. Dat zijn deze dingen, die zien er zo uit. Dit is een heel pakket van KnitPro. Daar zitten geloof ik 9 van dit soort matjes in die je aan elkaar kunt zetten enzovoort. Maar wellicht herken je ze ook wel als je kinderen hebt, dat je denkt, hé, maar daar heb ik speelmatten van, of ik heb zo'n rubberen yogamat. Dat kun je ook prima gebruiken en je kunt bijvoorbeeld ook een matras in de logeerkamer gebruiken. Een matras dat je wellicht niet vaak gebruikt. Leg er geen handdoek onder. Een handdoek en wol, dat zorgt ervoor dat als ik mijn wol op de handdoek leg en hij is nat, dan gaat het vocht in de handdoek trekken en vervolgens weer terug in de wol. En dan duurt het drogen gewoon veel en veel langer dan wanneer je het op zo'n matje laat drogen. Nou, heb je nou echt niks, maar heb je bijvoorbeeld wel die vloerbedekking, of heb je vloerbedekking of dat logeerbed, dan zou je er ook wel een vuilniszak onder kunnen leggen en daar je wol op kunnen drogen. Dat zorgt ervoor dat het vocht in elk geval niet terug in je wolletje trekt. Een stap verder, en ik krijg ook vaak de vraag, wanneer moet ik mijn wolletjes dan wassen? Nou, als jouw trui afzit en hij zit perfect en je hoeft het natuurlijk niet als je een paar sokken hebt, die hoef je echt niet gelijk te wassen, kun je gewoon ook eerst lekker dragen.
Maar er is dan een andere term en dat heet blokken. En met blokken doe je alle stappen die ik net verteld heb. Alleen met blokken doe je op het moment dat je bijvoorbeeld een trui hebt gebreid die net even iets te klein uitvalt. Dat is een reden om dat te doen. En dan heb je nodig diezelfde matjes waar je iets op kan spelden. En dat kan natuurlijk ook als je een vuilniszak op je vloerbedekking hebt. Als je een beetje hoogpolige vloerbedekking hebt. Of op dat matras. En je hebt nodig blokpins. Ik heb hier, deze zijn bijvoorbeeld van Coco Knits. En ik heb ze ook van Knit Pro. Wat belangrijk is, is dat er zo'n haakje bovenop zit, zodat de pin niet helemaal door je werk heen gaat, maar dat het er altijd bovenop blijft zitten. En het moet echt roestvrij staal zijn. Ik heb ooit, toen ik voor het allereerst een keer een project ging blokken, dacht ik, oh joh, maar ik heb van die kopspeltjes van het naaien, van de naaimachine. Nou, daar zitten ook kopjes op, dus die zakken ook niet door de wol, dus die gebruik ik. Nou, dat was geen roestvrij staal, dus wat je dan als resultaat hebt, is dat je werk droog is, dat je de pins eruit haalt en dat je allemaal roestplekjes erin ziet zitten. En dat wil je echt niet hebben. Nou, hier laat ik een voorbeeld zien van hoe dat dan vervolgens zit. Je kunt dus, hier gaat het om een voor- en achterpand, maar als je gewoon een trui rondgebreid hebt, is het nog makkelijker. Want als je losse panden hebt, dan moet je dus ook echt goed gaan meten dat je ze allebei exact hetzelfde opspelt. En als ik even dichterbij laat zien, dan zie je de speltjes er ook in zitten. Dit plaatje komt uit het boek Vogue Knitting. Er staat echt alles in wat je over breien wil weten. Nou, wat belangrijk is, is dat je dus begint met pinnen op de plekken waar je echt de ruimte wil hebben. Dus je wil beginnen bijvoorbeeld bij de afstand van daar tot daar, omdat je wil zorgen dat je borstomvang goed is. Bij een sjaal bijvoorbeeld zie je vaak ook eindmaten staan. Nou, als je dat heel belangrijk vindt, dan kun je ook die eindmaten aanhouden en zo precies meten. Dus op het moment dat je werk wat klein uit is gevallen, is dit een hele goede methode om dus te gaan blokken. Daarmee rek je je werk op. Nogmaals, kijk dus altijd uit, want een merino wol blokt echt enorm. Dus als je met merino breidt, dan heb je vaak tijdens het breien het gevoel van, oh, als je je trui tussendoor aanpast, van, oh, dit wordt te strak. Maar hou er rekening mee dat je gaat blokken. En vandaar dat je dus altijd, als je een trui breidt met een bepaald materiaal, ook echt een proeflapje moet breien. Nogmaals, ik heb daar een video ook over gemaakt. En meer informatie staat ook meestal in je breipatroon. Nog meer redenen om je werk te blokken. Heel belangrijk, wat je wel ziet, dat wilde ik ook even laten zien, is dat mensen hun sokken blokken en ze dan bijvoorbeeld op dit soort blokkers laten drogen. Ik heb deze uit Loop Londen. Ik krijg de vraag heel vaak, waar kan je die krijgen? Deze kun je echt alleen bij Loop in Londen krijgen. Maar je hebt ook houten sokblokkers. Je hebt ook plasticen. Ik hang mijn sokken vaak graag aan de verwarming te drogen. Dat zou ik met plastic, heb ik wel eens gehoord van mensen dat dat mis is gegaan. Maar dat hoeft dus niet. Dus jij bepaalt zelf bij je sokken of bij welk ander werk of je het echt wil blokken. Het enige dat er gebeurt is dat het allemaal net wat mooier is. Dus ik gebruik die sokblokkers vaak als ik een mooie foto voor Instagram wil maken bijvoorbeeld. Of als ik de sokken cadeau wil doen. Maar verder, sokken gooi ik eigenlijk gewoon als het normale sokkenwol is in de wasmachine en dan laat ik ze over een droogrekje drogen. Maar wanneer blokken wel echt belangrijk is, als je deze sjaal ziet, dat heet kantbreien en in het Engels is dat leesbreien, die gaatjes. Als je dit aan het breien bent, en dit is de Campsite Shawl van Alicia Plummer, is een gratis patroon. Ik zal het linkje naar het patroon hieronder de video zetten. En ik leer deze sjaal leer je in de online breicampus stap voor stap breien. Dus als je nog nooit een Engelstalig patroon hebt gelezen of je hebt nog nooit leesgebreid, dan zou dat heel makkelijk voor je kunnen zijn om daar de video's te volgen. Overigens leg ik daar ook per project uit, als dat anders is dan deze algemene informatie, hoe je een bepaald project moet wassen en eventueel blokken. Nou, deze sjaal, als je die breidt, dan denk je bij die gaatjes echt, wat wordt dit? Het ziet er niet uit. Ik krijg wel eens berichtjes van mensen die dan mijn tutorials volgen en dan zeggen, ja, het ziet er zo anders uit dan jouw sjaal en mijn gaatjes worden veel kleiner en ze zitten echt in elkaar gepropt.
Dat klopt, want lees, oftewel kantwerk, dat moet je eigenlijk altijd blokken, oftewel opspelden met die pins. Wat je trouwens ook ziet bij het blokken is een stoommethode. Je zou bijvoorbeeld je werk neer kunnen leggen en dan een theedoek erop en met je stoomstrijkijzer eroverheen gaan. Let op dat je hem niet op je werk zet, want die wol die kan die echte hitte van een strijkijzer er direct op gewoon niet hebben. En je kunt ook ervoor zorgen dat je een natte theedoek gebruikt en daar dan wel met een droog strijkijzer overheen gaat. Dat is als je even snel, simpel iets wil blokken of je trui net even wat gladder wil krijgen. Maar werk als dit zou ik dus echt op die blokmatten opspelden en ervoor zorgen dat je dus echt gaat zien dat dat lace er mooi uit gaat springen. Ik heb bijvoorbeeld ook deze sjaal, dat is de Elfriede. Die heeft ooit in Lene Magazine gestaan. Ik zal het linkje er hieronder zetten, want ook dit patroon kun je op Ravelry kopen. Nou, je ziet die, ja, wat zijn het, bloemetjes, die gaatjes, zeg maar, dat moet je echt blokken. Als dit net af is, dan ziet het er echt niet zo heel mooi uit. Dit heeft het echt nodig om goed opgespannen te drogen. Hetzelfde geldt voor als je stranded knitting doet, oftewel breid met verschillende kleuren in een ronde, ook wel colorwork knitting genoemd. Deze muts is rondgebreid. Dit is de Claycot Toque, ook een project uit de online breicampus. En met kleurwerk is het ook dat als je dit kleurwerk breidt, dat als het af is, dat het er heel erg uit kan zien alsof het, ja, in elkaar verwrongen zit. Nou is dit een superwash wol, een merino. Wordt over het algemeen niet aangeraden voor kleurwerk. Maar voor zo'n simpel kleurwerkje is het helemaal prima. Vaak wordt er een non-superwash aangeraden, omdat kleurwerk daarmee echt heerlijk in elkaar gaat overlopen. Maar als je dus met non-superwash breidt en je bent die verschillende kleuren aan het breien, dan kan het er echt uitzien alsof het, ja, alsof het patroon er echt niet mooi uitkomt. Nou, dat is altijd, eigenlijk altijd, als je bijvoorbeeld een colorwork trui gaat breien, verhaal trui, dan staat er eigenlijk altijd wel in het patroon, maak eerst even een proeflapje van dit. En dan zie je al dat als je dat dus gaat blokken, dat het patroon er heel mooi uitspringt. Dit krijg je nooit mooi als je dat niet echt goed blokt. Dus op het moment dat het af is, leg je die muts plat op zo'n matje en dan ga je hem eens even mooi opspelden. Je ziet bijvoorbeeld ook wel eens dat er zo'n beentje hier wegvalt. Nou, die kan je dan mooi met zo'n naaldje even een beetje optillen. En dan leg je dat werk zodanig neer dat je ook kan zien wat je aan het doen bent en hoe je het hebben wil. En de derde, derde breiding dat je echt wel wil blokken, dat zijn kabels. Nou, dit is ook weer een project uit de online breicampus. En die kabels die worden ook vaak het allermooist als je het een beetje blokt. Nou doe ik dit niet plat. Wat ik vaak bij een muts doe, en zeker bij een kabelmuts, is dat ik er een ballon in hou en hem opblaas tot op de breedte waar ik hem wil hebben. Ik zal even een fotootje toevoegen hoe ik dat dan doe. En dan laat ik hem zo op een glas bijvoorbeeld staan drogen. En dan springt die kabel er ook mooi uit. Dus dat kan met kabelen ook echt eventjes net een extra ding bij je werkje geven. Dat is eigenlijk wat ik wilde vertellen over het wassen en blokken. Hou in de gaten dat dit natuurlijk een algemeen verhaal is. Vaak staan er in je breipatroon tips over wassen en blokken als dat nodig is. Ik hoop dat je veel gehad hebt aan deze video. Heb je nog vragen? Laat ze onder deze video achter. En je mag ook altijd vragen insturen voor de Breien Kennis uit video's. Doe dat door even te mailen naar info@mirjammolenbeek.nl en zet in de onderwerpsregel BJKU vraag. Brei je kennis uit vraag. Heel veel breiplezier en succes als je je wol gaat wassen en of blokken.